Inleiding. Tussen hemel en mensheid. Men gelooft dat de oude wijze Fuxi de rudimentaire vorm van de Chinese karakters vastlegde door de 8 primaire gua, 8 trigrammen te tekenen. Daarna werkte koning Wen de 64 voltooide gua, 64 hexagrammen, die elk bestaan uit een combinatie van 2 trigrammen uit. Hiermee begon de lange rivier van de Chinese cultuur te stromen. Deze twee wijzen gaven, samen met de hertog van Zhao en Confucius, de I Ching zijn vorm. De letterlijke betekenis van Ching is Dao, waarheid. Het is de waarheid van hemel en aarde en de waarheid van het menselijk leven. Een boek dat licht werpt op de waarheid van hemel en aarde wordt Ching genoemd. De Chinezen geloven dat de waarheid van de hemel ook de waarheid van de mensheid is. Dit filosofische beginsel van het samengaan van hemel en mensheid in een organisch geheel ligt aan de basis van de traditionele Chinese cultuur. Het is tevens de bron van alle domeinen van kennis en denken in de Chinese geschiedenis. Het eerste, meest gedetailleerde en meest systematische werk dat zich bezighoudt met deze eenheid van hemel en mensheid is de I Ching. De I Ching geeft ook een verklaring voor de waarheid van de verandering, ofwel de Dao van de verandering, die in de Chinese terminologie de Dao van Ying heet. Het is een boek dat is gebaseerd op de waarnemingen en proefnemingen van oude wijzen. Deze bekeken astronomische verschijnselen in de hemel en de topografie van de aarde, en ze bestudeerden de relaties tussen de levende wezens. Ze beseften dat er in de hemel en op aarde een universeel principe heerst, namelijk dat alles zich bevindt in een continu proces van verandering. Verandering is absoluut en zeker, en het enige dat nooit verandert, is het principe van verandering. Uit ervaring voelden de wijzen dat het essentieel was om de wetten van verandering te begrijpen, want alleen dan kon men op de meest geschikte manier reageren op veranderingen en zich eraan aanpassen. In de I Ching, het boek der veranderingen, is al deze ervaring en kennis verzameld en vastgelegd. In de afgelopen 16 jaar heb ik talloze vertalingen van de I Ching gelezen. Als Chinese geleerde kan ik zeggen dat de meeste vertalingen de geest van de I Ching niet goed overbrengen. Ze noemen het concept verandering wel, maar verwaarlozen de essentie ervan. Het wezen en de meest authentieke essentie van de I Ching ligt in het filosofische concept van het samensmelten van de hemel en het menselijk leven in een organisch geheel, dat ook aan de basis van de Chinese kosmologie ligt. Westerse lezers hebben de I Ching in hun hart gesloten en het is zeker nuttig om veel vertalingen te hebben om uit te kunnen kiezen. Wanneer de tekst van een boek echter een mengsel is van de meningen van de auteur en van de vertaler, is het op zijn best niet meer dan een commentaar, een verhandeling, een exegese of een uitleg van de I Ching. Het is niet de I Ching zelf. Elke vertaling moet een directe en getrouwe weergave zijn van de oorspronkelijke taal en de oorspronkelijke tekst. Anders is het geen goede vertaling. Als het Westen de gedachte accepteert dat de I Ching een heilig boek is, net zoals de Bijbel dat is, dan verdient het eerbied en respect en een vertaling die daarbij past. Een orakelboek, een boek vol wijsheid. Aanvankelijk was de I Ching uitsluitend een handboek voor wichelarij. In de oudheid verbonden de Chinezen hun lot direct aan de spirituele kracht van hemel en aarde. Voordat ze bij een belangrijke gebeurtenis tot handelen overgingen, waren ze verplicht om via een orakel hemel en aarde te consulteren. Het doel van de orakelraadpleging was het wegnemen van twijfel. Een oud document beschrijft hoe mensen die twijfelden over belangrijke aangelegenheden, schildpadschil en duizend bladstelen raadpleegden. De gewoonte om een orakel te raadplegen dateert van ver voor de tijd van de I Ching en er bestonden veel verschillende methoden voor. Aan het hof van de Shang-dynastie wichelde men met het schild van schildpadden. Bij zaken van groot belang, zoals de offerplechtigheden ter ere van het seizoen
expedities, kroningen, koninklijke bruiloften en jachten, of zelfs het weer, werd een ziener gevraagd om te voorspellen of er voorspoed of tegenspoed in het verschiet lag. De procedure van het wiggelen met schildpadschilden was gecompliceerd. Meestal werd het buikschild gebruikt dat eerst werd voorbewerkt door erin te boren en er met een kleine stift in te graveren. En vervolgens werd het verhit totdat er barsten ontstonden. De ziener interpreteerde het orakel door het patroon van de barsten te lezen. Ten tijde van de Zhou-dynastie was het wiggelen met 1000 bladstenen wijd verspreid. Volgens het boek De Riten van de Zhou-dynastie was er een groot ziener in dienst van het koninklijk hof, wiens taak het was om te wiggelen met gebruikmaking van 3 orakelsystemen. De Lianxian Ai en de Zhou Yi. De eerste Hua van de Lianxian Yi is again berg boven en berg onder. Lian betekent met elkaar in verband brengen en Xian betekent berg. Lianxian betekent 2 aaneen gesloten bergen. De Hua Kang Yi begint met Kun, aarde boven en aarde onder. Gui betekent terugkeren en Kang betekent opslaan. De oude wijzen geloofden dat alle zaken terugkeren naar de aarde en erin liggen opgeslagen. Helaas zijn de Lianxian Yi en de Huang Kang Yi niet bewaard gebleven. De I Ching die we tegenwoordig gebruiken is de Zhou Yi, de Yi van de Zhou-dynastie. De Zhou Yi is de uitwerking van de andere 2 Yi. Door een duizenden jaren lange ontwikkeling heeft hij een hoog niveau bereikt. De Zhou Yi is geen boek dat alleen voor waarzeggerij wordt gebruikt. Het geeft advies over wat men wel of niet moet doen. Door de geschiedenis heen hebben de Chinezen de I Ching nooit zomaar geraadpleegd. Men is altijd onderricht om een juiste houding aan te nemen bij orakelraadpleging. Het doel van wichelarij is het wegnemen van twijfel en verwarring. Wie op basis van gezond verstand en morele principes al weet hoe hij moet handelen, moet de I Ching niet raadplegen. Raadpleeg het orakel uitsluitend bij belangrijke vragen en gebeurtenissen. En nooit voor lage bij de grondse motieven of uit zelfzuchtigheid. De structuur van het boek. De I Ching bestaat uit 2 delen, de tekst en de uitleg. De tekst wordt Ching genoemd en de uitleg het commentaar. De Ching. De tekst van de oorspronkelijke I Ching telt ongeveer 4900 Chinese karakters en is verdeeld in 64 korte hoofdstukken. Elk hoofdstuk behandelt een teken dat uit 6 lijnen bestaat. Een hua. Een hua wordt meestal vertaald als een hexagram. Aanvankelijk was een hua een symbool dat duidelijk zichtbaar werd opgehangen. Het Chinese woord voor klerenhanger is yihua, waarbij yi staat voor kleding of jas. Elke hua is opgebouwd uit 6 horizontale lijnen die boven elkaar zijn gerangschikt. De Chinezen noemen deze lijnen yao. In de meeste vertalingen wordt de yao aangeduid als lijn. Oorspronkelijk betekende yao kruiselings. Het staat voor het kruisen van de yin en yang. Doordat yao ook de klank is van het woord dat nabootsen betekent, heeft yao een verborgen betekenis. Volg de instructies op die door de yao worden gegeven. Er zijn 2 soorten yao, yin yao en yang yao. Yin Yao wordt weergegeven door een onderbroken ofwel wijkende lijn, 2 streepjes, en Yang Yao door een hele ofwel vaste lijn. De eigenschappen van deze 2 Yao zijn precies tegenovergesteld. De Yang Yao symboliseert het mannelijke, het standvastige, het sterke, de onevene getallen en alle actieve dingen. In het Chinese denken is yang een positieve eigenschap, zo duidt men er bijvoorbeeld ook de zonkant van een berg mee aan. De yin yao symboliseert het vrouwelijke, het wijkende, de evene getallen en alle passieve dingen. Yin als complement van yang is een negatieve eigenschap in de zin van de schaduwkant van een berg.
Elke gua bestaat uit zes yao. De zes yao zijn van onder naar boven gerangschikt, net zoals een fundament onderop ligt en alles van beneden naar boven groeit. De Chinezen noemen de onderste lijn de beginlijn en de bovenste lijn de toplijn. In het Chinees worden de yang yao weergegeven door het cijfer 9 en de yin yao door het cijfer 6. Een hele lijn op de tweede plaats heet bijvoorbeeld tweede 9. Op dezelfde manier heet een wijkende lijn op de vierde plaats vierde 6 enzovoort. De eerste lijn heet begin 9 of begin 6 en de hoogste lijn heet bovenste 9 of bovenste 6. Waarom 6 en 9? Het yang-element wordt geassocieerd met oneven getallen en het yin-element met even getallen. Yang verwijst naar dat wat vooruit gaat en yin naar dat wat terugtreedt. Het is yang om zich in de voorhoede te bevinden. Wanneer we de oneven cijfers aftellen van 1 tot 9 vooruit, van 1 tot 9, dat is vooruit, dan is het hoogste cijfer 9. In het geval van yin is het beste om het midden te houden. Wanneer we de even cijfers terugtellen van 10 tot 2 achteruit, dan is het middelste cijfer 6. Dit is de reden waarom yang 9 heet en yin 6. Elk van de 64 gua met 6 lijnen bestaat uit twee delen, een bovenkant en onderkant. De eerste drie lijnen vanaf de bodem vormen de bovenste onderste gua en de hoogste drie lijnen vormen de bovenste gua. De onderste gua wordt ook wel de binnenste gua genoemd en de bovenste gua wordt ook wel de bovenste gua ook wel de buitenste gua. Fuxi tekende slechts acht gua: Qian en Kun, hemel en aarde; Li en Kan, vuur en water; Zen en Xun, donder en wind; en Gen en Dui, berg en meer. Elk van deze acht gua bestaat uit slechts drie lijnen. Later werden de acht gua met elkaar gecombineerd, waarmee een nieuw stelsel van 64 gua ontstond. Sindsdien staan de oorspronkelijke acht gua bekend als de primaire gua en de 64 gua als de voltooide gua. De 64 hoofdstukken van de I Ching bestaan elk uit vier delen: de naam van de gua, het teken, het oordeel van koning Wen over de gua en de yao-tekst van de hertog van Cao. Elke gua van zes lijnen heeft een naam die bestaat uit één of twee Chinese karakters. De naam is zeer belangrijk, omdat het de algehele situatie aangeeft. Het teken bestaat uit zes lijnen die de zes stadia van een bepaalde situatie vertegenwoordigen. Tegelijkertijd is elke gua van zes lijnen ook een combinatie van twee gua van drie lijnen, die respectievelijk de innerlijke situatie, onderste gua, en de uiterlijke situatie, bovenste gua, vertegenwoordigen. Onder het teken met zes lijnen staat een kenschets die meestal uit vier woorden bestaat, bijvoorbeeld boven kun, onder kian, boven aarde, onder hemel, of boven gen, onder dui, boven berg, onder meer. Dit is de beoordeling van de situatie door koning Wen, samen met zijn morele advies. Na het oordeel komt de yao-tekst van de hertog van Cao. De yao-tekst geeft een meer gedetailleerde interpretatie van elk stadium van de situatie, samen met morele voorschriften. De 64 hoofdstukken van de I Ching zijn onderverdeeld in twee delen: de bovenste afdeling en de onderste afdeling. De bovenste afdeling staat voor de yang en legt de nadruk op de dal van de hemel, ofwel de natuurlijke verschijnselen. De onderste afdeling staat voor yin en richt zich op sociaal fenomenen en menselijke aangelegenheden. Het commentaar. Het commentaar telt 10 hoofdstukken die samen bekend staan onder de naam 10 vleugels. Vleugel betekent bijstaan. De 10 vleugels vormen een aanvulling op de tekst die de lezer helpt de I Ching te begrijpen. Van oudsher werden de 10 vleugels toegeschreven aan Confucius, maar onderzoek heeft uitgewezen dat ze op verschillende tijdstippen geschreven moeten zijn door verschillende Confucianistische schriftgeleerden. In de eerste en tweede vleugel is het commentaar op de oordelen verzameld. In de derde en de vierde vleugel is
het commentaar op de beelden opgenomen. De vijfde en zesde vleugel vormen samen een tekst die bekend staat als het grote traktaat. De zevende vleugel is een commentaar op het woordgebruik van de I Ching. De achtste vleugel bespreekt de Hua en de negende vleugel de volgorde van de Hua. De tiende vleugel is opgebouwd uit diverse notities over de Hua. Van alle commentaren op de I Ching zijn de tien vleugels het beste. In dit boek volg ik de traditionele, populaire uitgaven van de I Ching door gebruik te maken van de vijf vleugels. Die worden beschouwd als het belangrijkste commentaar op de oorspronkelijke tekst. Bovendien baseer ik me op de negende vleugel bij de beschrijving van de Hua. Al het commentaar uit de tien vleugels staat in dit boek cursief gedrukt.